Bom beneden naar ons grand opening. Vandaag heb ik de eer om namens het programmadirectie Zorg en Jeugd Caribisch Nederland een bijzondere boodschap met jullie te delen. We vieren een belangrijke mijlpaal in het traject van de begeleid wonen. Een project dat ons allemaal nauw aan het hart ligt. 3 jaar geleden, in maart 2021, starten we met een pilotproject gericht op begeleid wonen voor jongeren tussen 16 en 23 jaar in Caribisch Nederland. Dit project was bedoeld om jongeren te ondersteunen in een ontwikkeling naar zelfstandigheid en zelfredzaamheid. Dankzij de inspanningen van vele betrokkenen en de positieve beoordeling van de inspectie is het project voortvarend gevorderd en zijn we nu klaar voor de volgende stap. Vandaag, op 21 juni, markeren we een nieuwe fase met de officiële opening van het nieuw gebouw van begeleid wonen voorziening. Deze locatie biedt onderdak aan 13 jongeren. Dit gebouw is ontworpen met oog op toekomstige uitbreiding, zodat we nog meer jongeren kunnen ondersteunen in een weg naar zelfstandigheid. Ik wil graag mijn dank uitspreken aan de medewerkers van Begeleid Wonen, Fundación Cas Boneriano en aannemer Bonnet voor een toewijding en harde werk bij het realiseren van deze voorziening. Jullie inzet maakt een wezenlijk verschil in het leven van deze jongeren. In het bijzonder wil ik Friede Winster, de coördinator van Begeleid Wonen, bedanken voor het trekken van dit mooie project. Begeleid Wonen werkt samen met verschillende hulpverleningsinstanties binnen de sociale keten om begeleiding op maat te bieden aan onze jongeren. De samenwerking met de andere organisaties is van essentiële of een cruciale rol in het proces naar zelfstandigheid van de jongeren. We willen ook onze ketenpartners bedanken voor de waardevolle samenwerking. Mashadanki. Aan de jongeren die gebruik maken van deze voorziening wil ik zeggen, jullie staan aan het begin van een prachtige reis naar zelfstandigheid. We zijn trots op jullie doorzettingsvermogen en vastberadenheid. Maak gebruik van de mogelijkheden die deze nieuwe voorziening biedt en blijf groeien in jullie vaardigheden en zelfvertrouwen. Hasi bom uso de possibilidad nan voor begeleid wonen te brinda y sigue crece de bossa habilidad nan y bosnan confianza propio. Met deze nieuwe stap bouwen we aan een toekomst waarin iedere jongere de kans krijgt om zich volledig te ontwikkelen en zelfstandig leven op te bouwen. Samen creëren we een omgeving waarin iedereen zich gezien en gesteund voelt.